Sinds een goed jaar organiseert Venray Centraal elke laatste zondag van de maand een koopzondag. Voor de winkeliersvereniging is het iedere keer weer een uitdaging om een leuke activiteit te hebben in Hartje Venray. En afgelopen zondag was dit het Living Statue Festival. Als we dan 1 keer in de maand bij elkaar zitten, dan filteren we van hey, wie heeft er een idee. En het was in dat geval Frans van Essen van de Opticien. Die bedacht van hey, ik ken nog iemand in Wendel en die zit vaker bij de Living Statues. Zou dat niks voor Venray zijn? En dan neem je contact op en dan kom je in contact met Erik en daar ga je dan een paar keer mee praten van hoe ga je het opzetten, hoeveel beelden zouden we hebben, hoeveel verschillende, hoe trekken we het meeste publiek. En zo ontstaat er een Living Statue Festival. Een van de levende standbeelden is Erik Jans. En hij is begonnen met zijn dochter. Mijn dochter deed altijd al mee in Arnhem bij de kinderen. Op een gegeven moment werd ze wat ouder. Toen zei ze, nou pap, dat ga ik niet meer doen bij de kinderen. En ik was net gestopt met mijn clownscarrière. En toen zei ze, nou gaan wij samen mooi theater kun je toch niet helemaal weglaten. Dus gaan wij mooi samen staan. En zo gezegd, zo gedaan. En toen zijn wij in 2011 Nederlands kampioen geworden bij de amateurs in de klasse entertainment. En toen hadden ze smaak te pakken. Toen hebben we ons aangesloten bij Aspasia Entertainment. Dat is een vereniging met levende standbeelden. En we zijn nu met 9 mensen en hebben een hele leuke club. En bouwen samen de acts. En gaan overal in landen, binnen- en buitenland staan we met onze creaties. Voor Axel, die samen met zijn zus de creatie Meten is Weten uitbeeldt, is zijn passie 5 jaar geleden begonnen. Tijdens een schoolopdracht had hij de keuze uit onder andere een Living Statue project. En daar deed ik dan aan mee. Ik heb dan ook ADHD en autisme. En door die ADHD kan ik normaal niet stilstaan. Dus ik had van tevoren zoiets van waarom doe ik eigenlijk mee? Ik kan toch niet stilstaan. Maar toen ging ik dus staan en toen werd het heel rustig in mijn hoofd. Normaal is het heel druk en hoor ik alles om me heen en zo. Maar toen ik helemaal stond werd het heel rustig en ik vond het echt heel fijn. De interactie met het publiek is heel leuk. Omdat gewoon de mensen reageren toch telkens anders. Maar het is naast leuk ook nog nuttig voor me, omdat ik ook op die manier leer om beter, ik sta er een soort van buiten voor mijn gevoel, want ik sta wel midden op het podium, maar voor mijn gevoel sta ik er buiten en kan ik iemand besturen die er dan staat. En daardoor kan ik heel goed zien hoe mensen reageren op wat ik doe. En dan moet ik gezichtsuitdrukkingen van mensen lezen en dan in het echte leven kan ik dat ook weer gebruiken om te zien of hoe ik reageer, mensen wel leuk vinden of juist vervelend is of zo. Ze ontwikkelen zich er ook door, want dingen die ze hier bij het stilstaan hebben en het contact maken met het publiek en nemen ze meer de echte wereld in. En dat is zo waardevol. Ja. De 12 standbeelden die in Venray te zien waren, gingen helemaal op in hun eigen thema. De uitdossing kostte aardig wat voorbereidingstijd. Ja, dat varieert bij ons een beetje per act. We hebben acts, we hebben een Azteken act. Bijvoorbeeld daar zijn we 3,5 uur bezig. Dit is in 1,5 uur te doen. Het pak aantrekken, dat valt wel mee, maar het gaat met name het pak maken, want we maken de kostuums zelf. Daar zijn we enkele maanden mee bezig, ja, gemiddeld. Gemiddeld gesproken zijn we een maand of 2 bezig voordat we zo'n kostuumpje klaar hebben. En ook waren er 2 jeugdbeelden uit Sluis en uit Ulft aanwezig. En allemaal konden ze op vele positieve reacties rekenen. Eigenlijk alleen maar. Het komt nauwelijks voor dat we lelijk bejegend worden. We staan soms wel eens in de weg, maar of mensen die een andere politieke overtuiging hebben, die menen dat wij met een bepaalde act uitdagingen doen, maar het is puur theatraal. Wij maken geen beelden die een politieke uiting naleven, zeg maar. Als je naar de gezichten kijkt is het gewoon leuk. En als je dan bedenkt dat al die Living Statues 40 minuten op zijn en dan 20 minuten af. En we zien hier deze persoon, die is op dit moment 20 minuten af. En die mensen zitten allemaal zo leuk in hun rol dat ze er gewoon mee doorgaan als ze ergens een aanleiding zien. De volgende koopzondag is op 28 mei. En ook dan zijn er tal van activiteiten, zoals de Lustrum editie van Smaak zit tussen je oren, het Schierpersfeest en Meimaand Fietsmaand.